Goedenavond, fijn dat u kijkt op deze zondag de 5e september. Het Zeeuwse nieuws van deze zondag. De zorg komt handen tekort en dat was al zo voor corona. Er moet dus nieuw zorgpersoneel worden opgeleid en daarom komt er ergens in Zeeuws-Vlaanderen het zorghuis van de toekomst te staan. Waar scholieren zorgles krijgen en zij-instromers kennis kunnen maken met de nieuwste zorgtechnieken. Het is een samenwerkingsverband van de provincie, de gemeente Terneuzen, Scalda, HZ, Zorgzaam en VO Zeeuws-Vlaanderen, waar alle Zeeuws-Vlaamse middelbare scholen onder vallen. Dat is eigenlijk wel uniek voor Nederland, zou je kunnen zeggen, dat we in deze regio, misschien wel door de uitdagingen die we met elkaar hebben, dat we dit soort partijen, onderwijsinstellingen, zorginstellingen, met elkaar de samenwerking daarin zoeken. Het moet gaan lijken op het Centrum voor Toptechniek, waar scholen en bedrijfsleven samenwerken op het gebied van techniekonderwijs. En waarschijnlijk komt het, net als dat Centrum voor Toptechniek, ergens in Terneuzen te staan. In Terneuzen ligt wel een concrete huisvestingsvraag. Het hele Lodewijk College staat toch ook wel voor een nieuwe situatie, waar een nieuwe huisvesting aan de orde is. Dus dat zijn natuurlijk ook dingen die je met elkaar slim zou kunnen combineren. Het hele project kost €650.000 en het moet in juli 2023 af zijn. Sportverslaggever Joop van der Laan van Omroep Zeeland heeft een fantastische avond achter de rug. Hij mocht gisteren als verrassing naar het WK-kwalificatieduel van Oranje. En na afloop mocht hij even nabeschouwen met de spelers en herinneringen ophalen met bondscoach Louis van Gaal. Heb je mij wel eens geïnterviewd? Ja. 95. In Zeeland. Hadden we voorbereiding daar? Ja. Zoutolon of daar ergens in de buurt. Daarom zijn we wereldkampioen geworden, denk ik. Door die voorbereiding in Zeeland. Naast de nabeschouwing heeft Van der Laan ook 2 wedstrijdshirts gekregen. Joop van der Laan is al geruime tijd ongeneeslijk ziek. Mark Moens en Dinique Bakkers uit Aardenburg bouwden een kapelletje in hun achtertuin. Het moet een ontmoetingsplek voor Aardenburgers worden, want een plek om samen te komen of even zelf rust te nemen is volgens hen nodig in deze tijd. De hele wereld is een beetje moeilijk geworden. Hè? Dus de menselijkheid is een beetje er vanaf. Het is allemaal veel van hetzelfde, veel vervlakking. Nou, ik hoop dat je wordt aangetrokken om even stil te zitten en te luisteren naar het kabbelende water. En even tot jezelf kan komen. Na vandaag kunnen voorbijgangers het kapelletje bewonderen of er een kaarsje branden, net zoals in de kerk. Ik denk dat een kapelletje toegankelijker is dan een kerk. Een kerk is vaak, heeft iets statisch. Mensen vinden het toch een beetje enger als dat zie ik ook hier op het Kerkplein, dat mensen twijfelen om die deur door te gaan, terwijl die altijd open staat. En bij zo'n kapelletje dan zit je toch een beetje meer vrijer. Het kapelletje is vandaag onder het toeziend oog van bijna 100 belangstellenden door de pastoor ingezegend. Veel mensen vinden het heel erg leuk. Ik verwacht dat veel mensen gewoon in stilte passeren en eventjes zitten en even bij zichzelf komen en gewoon genieten. Zeker op een dag als vandaag. Voetbalvereniging Vogelwaarde viert dit weekend het 75-jarig bestaan. Met een voetbalkliniek voor de jeugd vandaag. Ik denk dat wij als vereniging echt wel een hele belangrijke bijdrage leveren aan de gemeenschappen. Mensen komen er samen, gezellig een pintje drinken, dus de gezelligheid staat bij ons ook echt wel voorop. En daarnaast heb je natuurlijk het prestatieve en je ziet het ook, de jeugd heeft ook de toekomst. Dus het is echt gewoon een belangrijke voorziening denk ik op het dorp. En die nemen we al 75 jaar in. En dat hopen we nog heel lang vol te houden natuurlijk. Kun je uitleggen waarom dat voetballen hier zo leuk is? Omdat dat een leuke sport is. Waar ben jij het allerbeste in? Afpakken. Het is gewoon leuk om achter de bal aan te rennen en gewoon proberen te scoren. Het is gewoon leuk om te sporten, want meestal is het buiten en dan beweeg je ook veel. We hebben nog ruim 120 jeugdleden en met name bij de hele jonkies gaat het echt supergoed. We hebben veel aanwas. De oudere jeugd hebben we samenwerking met Samenslag, maar dat loopt ook allemaal goed. Straks Omroep Zeeland Sport. Wat gaan we daar zien? Het was een slecht weekend voor de 2 hoogspelende Zeeuwse voetbalverenigingen. Hoek en Goes verloren allebei in de 3e divisie. Zo ging Goes in Staphorst met 4-0 onderuit. En is er verdedigend nog wel wat werk aan de winkel, want er ging veel mis.
Hoek verliest op eigen veld met 1-4 van Sedoko en ook daar gaat veel mis. Beetje gefrustreerd natuurlijk, hè? Dat de dingen die je wil doen met elkaar, dat het nog niet resulteert in ieder geval in punten. Of in 3 punten. En vandaag is dan ook wel een hele matige uitslag natuurlijk. Top uit Arnhemuiden is de korfbalcompetitie in de ereklasse begonnen met een verrassende zege op KZ uit Koog aan de Zaan. Het was een spannende wedstrijd waarin invaller Sander Kloet de 12-11 eindstand op het bord gooide. En dat is een verrassing. Straks ook aandacht voor zwemmen, de 49e editie van de kanaalrace die vanwege corona alleen toegankelijk was voor Zeeuwse zwemmers. Sam Bonte en Kirsten Walraven van de Zeeuwse kust waren de snelste op de 2 kilometer vrije slag. Dat en meer zometeen in Omroep Zeeland Sport. We kregen vandaag een zonnige dag en er was ook de hele dag een hoofdrol weggelegd voor de zon. In tegenstelling tot gisteren en daardoor werd het vandaag dan ook een stuk warmer met maximumtemperaturen tussen 23 tot plaatselijk 26 graden. Een ideale stranddag ook dus, omdat er maar sprake was van een zwakke tot matige oostenwind. Vanavond en vannacht koelt het af naar 9 tot 14 graden vlak aan zee met vrij helder weer. En morgen wordt daarom ook weer een vrij zonnige dag. Er is alleen wel veel sluierbewolking, maar de temperaturen komen te liggen tussen 23 en 25 graden. En de wind is morgen zwak, soms matig uit een oostelijke richting. Het hoge drukgebied wat ons op dit moment droog en zonnig weer geeft, trekt geleidelijk weg naar Rusland. Maar tot donderdag blijft het wel droog en zonnig en dan wordt het ook nog wat warmer. Op woensdag wordt het bijvoorbeeld 27 graden. Daarna krijgen we op donderdag en vrijdag maximumtemperaturen van ongeveer 23 à 24 graden. En moeten we rekening houden met enkele regen- en onweersbuien. En tot zover nieuws en ook het weerbericht in Zeeland van dit moment. Straks is er nog Omroep Zeeland Sport. En voor nu nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.